Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u van het afgelopen dag. Eigenlijk kijken we nog terug naar het afgelopen weekend, maar we hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Laten we beginnen met een schietpartij in de Kaya Stila. Die vond afgelopen zaterdag plaats. Onbekenden reden voorbij een huis en hebben daar meerdere keren geschoten op een man die voor zijn huis stond. De man is gewond geraakt en naar het ziekenhuis gebracht. Het is één van de incidenten van afgelopen weekend, want de Extra kopt vandaag met het bericht dat het een onrustig weekend was op Curaçao. Veel verschillende criminele activiteiten hebben plaatsgevonden. Veel kogels op straat, dat is het volgende bericht hierover. Op de Amandelweg zijn afgelopen zaterdag meerdere kogelhulzen gevonden. Die lagen voor de deur van de huizen nummer 7, 9 en 10. Er wordt onderzocht van wie de hulzen afkomstig zijn en waar er op geschoten is. De politie heeft de zaak verder in onderzoek. Ongunstige ontwikkeling bevolking. Het is verontrustend nieuws voor de lange termijn. Het is niet nieuws van een dag, maar in de afgelopen jaren is er sprake van een ongunstige ontwikkeling van de groei van de bevolking van Curaçao. Dat heeft het Economisch Bureau Amsterdam laten weten, want Curaçao heeft de afgelopen 6 jaar steeds te maken gehad met een krimpende bevolking. Het is niet alleen in Amsterdam opgevallen, ook op Curaçao heeft het CBS zorgen over de ontwikkeling van de bevolkingsgroei. Na deze nieuwsuitzending hebben we een interview met Sjan de Boer van CBS hierover. McWilliam bezorgd over overwerk politie. Het was een onderwerp waar de afgelopen tijd veel aandacht voor is geweest. Het enorme bedrag dat moet worden betaald voor de overwerk van politieagenten. Minister Charlton Hato van Justitie noemt het al schrikbarend. En ook Sylvania van Financiën heeft het erover gehad. Volgens Giselle McWilliam van de partij MAN moet er naar een oplossing worden gezocht. Omdat door het hele systeem van het vele overwerk sommige agenten er gewend aan zijn geraakt en hun hele leven hebben ingericht met het vele overwerk dat ze doen. Dus daar moet naar gekeken worden, aldus McWilliam. Grote uitbreiding, Villa Park Fontein. Minister Cooper van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning is verheugd. Hij heeft het over een economische boost. De vergunning die is gegeven aan Villa Park Fontein. Die hebben nu al ruimte voor 200 woningen en mogen dat nog uitbreiden met 200 woningen meer. Het gaat om een investering van 100 miljoen gulden en dat is volgens Cooper heel goed voor de economie van Curaçao. Gebrek aan respect, daarover klaagt de SSK. Het gaat over de regering die geen antwoord geeft aan vragen in het tripartiete overleg tussen regering, vakbonden en bedrijfsleven. Eerder heeft het VBC ook al laten weten dat ze het jammer vinden dat de overheid zo weinig participeert hierover. Wendel Meulen van de SSK, dat is de centrale van Syndicaat op Curaçao, laat weten vandaag in Extra dat hij het gedrag van de overheid niet anders kan omschrijven dan een gebrek aan respect en hij hoopt dat hij snel meer medewerking en antwoorden van de overheid krijgt. 384 kilo aan vuilnis, Kunukuman. Ja, het begint een langlopend verhaal te worden. Hij heeft nu al 120 schoonmaakacties georganiseerd. Met vrijwilligers gaat hij elke keer in het weekend naar een bepaalde plek en ruimt daar de spullen op. Afgelopen weekend was het de beurt aan Scherpenheuvel. Daar is voor 384 kilo aan vuilnis opgeruimd. En dan moet je denken aan aan blikjes, aan flessen, vooral flessen alcohol, autobanden, kleren. Zo gek kun je het niet bedenken. Kunukuman doet goed werk, maar het is toch wel schrikbarend als je ziet hoe vaker elke keer weer vuilnis wordt opgeraapt. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan nu over naar de reclame. Hey,
Pizza Hut bingo algo special para mi cubo. Ambiente meal for you and me. Un small pizza con 2 toppings, un pami, un pavo. 2 garlic bread, un pami, un pavo. 2 bottles de Coca-Cola de 16 ons. Aha, vos acaba. Ambiente meal for you and me. Nobo na Pizza Hut. Por bestellen para mi cubo todo dia. De 19:30 até 6 da tarde. Para mais info, check nos Facebook page of nos website. pizzahut.cw. Pizza Hut for the love of pizza. Maar de werkeloosheid op Curaçao lijkt te dalen. Dat blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. En dat lijkt een gunstige ontwikkeling. Maar het zit toch iets anders in elkaar. Zoals bekend heeft het CBS onlangs bekendgemaakt dat uit het arbeidskrachtenonderzoek naar voren is gekomen dat de werkeloosheid van 19,1% in 2020 naar ruim 13% in 2022 is gegaan. Goed nieuws, zo lijkt het. Maar volgens Jean de Boer van het Centraal Bureau voor de Statistiek moeten we ons niet blind staren op die cijfers, maar het geheel in ogenschouw nemen. En als je dat doet, dan zijn de cijfers niet anders dan alarmerend te noemen vanwege de krimping van onze beroepsbevolking en de vergrijzing. Luister naar Jean de Boer. We moeten ons niet blind staren op de lage werkeloosheidscijfer. Want we zitten dus, zoals wij dat reeds hebben aangegeven, met een afnemende bevolking. We zitten met een afnemende groepen in de bevolking die eigenlijk tot de beroepsbevolking kunnen horen of kunnen bijdragen. De beroepsbevolking groeit, maar groeit, als je goed kijkt naar de cijfers, groeit met niet actieve, iets oudere mensen die in de beroepsbevolking gaan participeren. Dus het is alarmerend. Dus wij moeten ons niet blind staren op de 13% die wij nu hebben geconstateerd in vergelijking met de 19% ten tijde van de COVID-periode. Maar vooral kijken naar hoe wij met dit fenomeen gaan handelen. Dat is toch niet wat de meeste mensen eruit halen. Hè? Er wordt meteen vooral gekeken naar die cijfers, maar je legt uit, er zit veel meer achter dat misschien niet in eerste instantie wordt gezien. Wordt dat nog binnenkort verder uitgewerkt of hoe kunnen mensen daar meer achter komen? Correct, dat is ook de bedoeling. Dus dat wij straks met een verklarende publicatie komen. Okay. Dus dat wij meer gaan inzoomen in wat er daadwerkelijk speelt. Want dat is het belangrijkste om alleen naar het blind te staren op de werkloosheidscijfer. Oké, maar het gaat ook om te kijken waar dat vandaan komt en welke mensen nog werkzaam zijn en welke mensen niet werkzaam zijn. Ik denk dat wij dat ook proberen na te trekken. Dat haal je niet direct uit het steekproefonderzoek, maar uiteraard worden de cijfers vergeleken met. Deze maand is begonnen met een reeks masterclasses over 160 jaar afschaffing van de slavernij. De masterclasses vinden plaats in de aula van de Universiteit van Curaçao onder auspiciën van Fundación Museo Tula. Op 5 april vond de eerste masterclass plaats en afgelopen zaterdag was alweer tijd voor de tweede. Er is veel aandacht voor dit onderwerp en tegelijkertijd heeft de serie van masterclasses ook de discussie over de excuses weer nieuw leven ingeblazen. We spraken erover met Max Elstak van Fundación Museo Tula. Hij heeft het erover dat de masterclass Slavernij en reparatie in de Cariben de discussie over de excuses van minister-president Mark Rutte weer nieuw leven heeft ingeblazen. We zijn op 19 december hier op Curaçao. Als je dit inhoudelijk bekijkt, dan merken we dus dat het niet is verlopen volgens normale standaarden die vooral onder andere de Verenigde Naties en de CARICOM opgesteld hebben. Excuses moeten volgens bepaalde criteria plaatsvinden. Eén belangrijke criterium van het maken van excuses is namelijk dat het dus erkend wordt dat de slavernij
en de transatlantische slavenhandel, dat die crimineel waren ten aanzien van vooral de Afrikaanse mens. Dus dat is één belangrijk uitgangspunt en dat is niet erkend. Dat is niet erin teruggekomen? Nee, dat is helemaal niet teruggekomen. Een tweede belangrijk onderdeel van excuses is dat je participatief maakt. Want de slachtoffers van het hele gebeuren rond de slavernij en de transatlantische slavenhandel, die slachtoffers moeten ook participatief meedoen aan dat hele proces van herstel. En dat is niet verlopen volgens dus deze criteria. Er is wel door de minister-president gezegd, een komma, er komt nog meer. Kan zoiets nog worden aangepast? Het kan natuurlijk aangepast worden, maar de huidige stand van zaken is het niet. Dus in die zin er is een herstelfonds ingesteld, eenduidig, zonder dat er participatie was van de kant van de nazaten van de slachtoffers. Dus als dat onder andere dat dient gecorrigeerd te worden op de eerste plaats. En belangrijk voor ons is die erkenning. Het moet erkend worden en de adviesgroep, dialooggroep advies, heeft advies uitgebracht aan de Nederlandse regering om dit wettelijk vast te stellen. Het is ook niet gebeurd. Die erkenning moet namelijk wettelijk vastgelegd worden en het is niet gebeurd. Voor meer informatie over de masterclasses slavernij en reparatie in de Cariben kunt u terecht op de Fundación Museo Tula. Daar staat meer informatie over deze serie en kunt u ook zich aanmelden om de serie te volgen, ofwel in de aula van de universiteit ofwel online. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik wilde bijna een andere naam noemen, maar Extra Journaal is ten einde gekomen. Morgen zijn we er weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Het beste. Tot ziens. Dag.